om welke historische gebeurtenis staat het Hof bekend? De stichting van de Holland. Hè? Ja. Voor het eerste keer georganiseerde regeringsvorm. Veel Dordtenaren weten het wel. Hier in het Hof werd in 1572 de eerste Vrije Statenvergadering gehouden. Het legde de basis voor een onafhankelijk Nederland. Een belangrijk stuk geschiedenis waar eerst weinig mee gedaan werd. We hebben natuurlijk een hele rijke geschiedenis in Dordrecht, oudste stad van Holland. En dat verhaal konden we niet ergens echt goed vertellen. En dat gaan we nu hier doen. En het mooie vind ik aan dit nieuwe museum is dat het heel anders is dan de andere musea. Met veel nieuwe media, een multimediale presentatie. Waarin we echt de geschiedenis van Dordrecht vertellen, maar vooral de rol van Dordrecht in de vaderlandse geschiedenis. Een museum dus over de geschiedenis van Dordrecht. Met bijvoorbeeld de Dordtse synode. De kerkelijke vergadering waarin besloten werd de Bijbel te vertalen in het Nederlands. Droge stof misschien, maar het Hof probeert daarom erg in te spelen op de beleving. U zult ook zien bij die eerste Vrije Statenvergadering, nemen mensen echt mee terug in de tijd. Dat is zo'n ding. Als het gaat over de strijd tegen het water, de Elisabethsvloed, dan krijgen mensen bijna letterlijk het water over zich heen. Juist om die ervaring ook te krijgen. Komende maandag tijdens Koningsdag wordt het museum officieel geopend. Door Willem-Alexander zelf. En met dat beetje informatie moeten we het voorlopig ook doen. Ik mag niks vertellen. Iedereen moet maar kijken maandag. Voor de tv gaan zitten. En dan, het wordt heel mooi, heel spannend. En ik denk ook wat hier gaat gebeuren. De koning gaat een mooie bijdrage leveren aan die opening. Het wordt fantastisch.